Ben je nou aan het vakantie? Ja. Ja, meisje. Ik hoop dat je een hele leuke reis hebt. En ja, ik kom je niet opzoeken. Maar ik zie je nog wel. Nou, Chris, gedraag je een beetje, doe geen dingen die we ook niet zouden doen. Moet een beetje naar achter. Rona is gewoon dronken, daar is ook niks aan doen. Veel plezier, hè? Hoi lieve Chris, tot 15 januari, want dan gaan we samen een leuke feestje van maken. SL, sterretje. Ja, komt goed. Ik zie je dan, veel plezier en niet te gek hè? Wil je ook wat zeggen tegen Chris? Hi Chris, heel veel plezier op vakantie en vanaf 15 januari let een beetje op Sabine alsjeblieft. Ja, ik doe niet mee. Daantje, wil jij nog wat zeggen tegen Chris? Volgens mij wil niemand meer wat zeggen. Daan? Wil je nog wat tegen Chris zeggen in de camera? Daan? Wil je nog wat tegen Chris zeggen? Nee? Ik hoor dat vindt jou niet meer Thailand zo leuk. zo kut is. Azië is Helaas. zo kut. Zou ook niet gaan. Wat een kut